Sportpark Bovenmolen staat niet stil. Zeker deze week niet. Deze week gaan ze de vloer van de verdieping erop leggen. En wij hopen er uiteraard bij te zijn als die kolossale kraan de vloeren erop gaat leggen. Niet alleen de vloer, maar wat denkt u van de tribune? Die tribune die wordt ook gelegd. Het zijn betonnen elementen die in deze prachtige staalconstructie worden gelegd. En eveneens met die grote kolossale kraan. Het aanblik zal dan uiteraard heel anders voordoen dan wat het nu is. Het blijft een mooi aanblik. De nieuwbouw van het clubgebouw van de voetbalvereniging Overjos.